Hansakkie. En die kindpad toegekom met die koek. Ja, mama. Oeh, mama. Wat is nou Hansakkie? Ja, mama gezien. Zaterdag bij die begrafenis, mama. Waar heb je die begrafenis op deze Hansakkie? Waar het zaterdag bij die begrafenis gebeurd? Mama en mama gezien. Mama, oh, een man kost gekregen, mama. Hansakkie, hier is dit dan. Hier is dit dan wat ik wil praten. Als die waarheid weet je. Als die reine waarheid. En die wil hem dit dan. Assistamina. Assistamina, mama. Assistamina. Assistamina, mama. Mama, mama gezien oh, een man kost gekregen, mama. Ik heb gezien die Hansakkie. Ik heb dus een waslaptop in mijn bak gehad. Ik heb gezien, mama. Ik heb een beetje saus. Maar die wereldse aardappels en rijst gehad. Maar net zo clean. En weet je wat is dat? Ik kan niet zeggen vlees dat. Dat is nou appelvoer. Dat is vlees, mama. Dat is vlees. Dat is een keer. Hij goed naartoe gedrakt is, mama. Als hij geen vlees. Dat is geen vlees. Wat is je Hansakkie? Mama. En mama gezien, oh, een melkvlees gekregen, mama. Dat heb ik minder van mijn vlees gepraat. Dus zijn minder aan melk die kosten. En mama, hij is wel in. Ja. Zij, die kost doorgedrukt, mama. Hansakkie gezien. Ik heb gezien, mama, en zij is oor. Ik zei, mama, wie was zij oor? Ja, Assistamina, als je iets bij die kerkse bezaren, dan eet je net zulke goed breerkoeken, koeksisters. Ik ga dat doen. Ik ga dat doen van Assistamina. Zij zou met patsen kan komen en brengen jou baan. Zij moet patten komen aan zakken. En zij die koeken krijg je goed doorgekost. Dat kost Hansakkie, ik wil niet zo alles praten. Mama moet Dat kost dat je naar immers gezien hebt. Ik heb naar hier toegedraaid. Ik heb dat gezien, mama. Hé, is toch goed gepraat? Ik zeg Dat is het, goed. mama. Hoe zijn jij? Hoe zijn jij? Hansakkie, van kijk hier. Toen jij was aan, zei die kossie. Toen zien jij was in de immers gaan nog bloks aan. Mama is om de eerste kamer. Van mama goed. Mama heeft jezelf wat dat chop aan mijn dank gehad, die mama. Oeh. Assistamina. En wat is ze hoor, we zaterdag. Zo'n dallende vrouw diep. Zo waar je niet. Waar ben je zaterdag in terwijl ons van die gaten komt, toen breekt ze net zo in. Hoe de wijze moet toch nog niet aangaan, maar kost die van die gaan niks aan. Toen moet ik me zo vragen. Waar is aan Mima? Waar is die 5 schaap? Waar is die 5 schaap? Ik heb 5 schapen gezien. 5 schapen. Alles 5 schapen. 5 schapen. Van 5 schapen geworden. Oh, mama. Ik kreeg die wereldse rijst met die wereldse aardappels met een klein beetje saus. En hij is met die vlees. Maar die gedrukte fijn vlees. Zij daar gaat het chop, mama. Hoe zijn jij? En nog een. Ik wil vanmorgen nu butter zien. Ik wil hier dan die butter ook maken. Wat is het dan, Mina? Jij zou mijn pad zijn kant toe komen, zus. Nee. Zij is onbedvaardig. En dan draai die kosten immer zo weer aan mijn oor voor Maar hij is wel erg, mama. Hoe zijn jij? Hoe zijn jij? Hier goed. Hier dan. Gaat de boren praten. En die butter. Dan moet ons dat 4 kwart doen aan de mensen zo kost. Maar dat werkt niet zo lang. Dat werkt zo niet, mama. Ze kan maar kwaad maken of maak wat ze wil. Die koeken kreeg achter je Die dan was gepraat in die kerk. Van ik die koeken wezen. Ik zie.